motocross. Hè. De regels en zo zijn ongeveer hetzelfde. Alleen de machines die zijn natuurlijk volle grutter en lomper. En een bijzonderheid is wel dat de machines met de achterbanden sturen. Nou ja, dat maakt het besturen van de machines dus alleen maar ingewikkelder. Maar dat ze lompen en grut binnen, ja, probeer dat maar eens rug op de baan te houden. En zeker onder deze omstandigheden, wanneer de baan een beetje vochtig en wierd is, dan kan het wel eens glieden en glipper in worden. Hoe goed ben je hem eigenlijk als team? Wij hebben een team van een man als Jochen. Dat zijn alleen de jongens, daar staan natuurlijk de vrouwen achter. We hebben haast alle jaar bijen op het moment. Bij de meesten ben de tweede er ik al. Dus wat dat betreft, de vrouwen die is eigenlijk, en helemaal nou na je dit organiseren, die krijgen alle lof wat dat betreft. Die ben het best. Die laat ons gang wat dat betreft gaan. En als jongens zijn, we zijn allemaal niet jong, we zijn met elkaar aan het sleutelen. Het is een gezellig, hecht groepje. Ik praatte niet met een van de chauffeurs van het team. En die zei, eigenlijk hebben we het meeste de dank aan de vrouwen. Nou ja, misschien is dat ik wel saai. Hè? Wij maken er een hoop achter de schermen. Ik kan aan mij werken. Man krijgt een hoop tijd van ons. En nou ja, wij zitten tussen maar de bandjes. En wil ik nog wel een beetje een feestje mij pakken. Dus een hoop skipper tussen terug. Dan maak ik altijd mijn nog aan. Ja, maar ja, je maakt er ook wat vroeger had je zelf een rieden willen. Dus ja, soms is het een beetje geven en soms een beetje nemen. Nou. En waarom had je ook zoiets van, nou, ik ben... Ja. Zelfs nou is het druk. Ja, zelfs nou hebben we het druk, hè. Ja, want ze vinden het ook helemaal geweldig. Met maar de paplepel ingoten, dus ja, jet erbij. Dat ging lekker of net? Dat ging heerlijk, Het zijn baan en dan, ja, dat ging super. Daar had hij net inhouden. Nee, ik heb mijn best even niet in. Ik kan wel even zeggen, ik heb geprobeerd om de baan helemaal op te fretten. En dat is niet al aardig gelukt. Ja, dat ging hartstikke best. Even wat zien. Wat je kunt brengen. Dankjewel.